Dit programma wordt mij mogelijk maken door Museum Belvedere en de Museumvereniging. Het gebouw is een kunstwerk in een schilderachtig mooi landschap. En dan moet ik nog naar binnen toe. Museum Belvedere in Oranjewoud hing het vol met moderne en judaïsche kunst. En een van de stille schatten is een heel bijzonder werk van Boele Brechtman. Hallo. Hoi. Miranda Werkman. Hans Steenbrugge, welkom. Dank u wel. Sinds je bent het museum van moderne en judaïsche kunst, maar Ja. hoe breed is dat? Ons uitgangspunt is Friese moderne kunst vanaf 1900. Vooral schilderkunst en daaromheen zoeken we, laten we zeggen, geestverwanten. Kunstenaars uit Nederland, Vlaanderen, Duitsland soms. Maar Fries is hier altijd aanwezig. Wat was Michel het? Nou, ik kan je heel veel laten zien, maar specialiteit van het huis is toch wel het werk van Jan Mankes, de kunstenaar die hier op 2 steenworpen afstand daadwerkelijk gewoond heeft. Daar hebben we veel van en hele mooie dingen. Hoe Fries wie hij is? Ja, dat is een hele goede vraag. Jan Mankes is in Meppel geboren. Via wat omzwervingen kwam hij met zijn ouders hier in het dorpje De Kniepen. En dit is een veenslootje. Het heet slootje met overhangende dopheide. Nou, dat zie je ook wel. Maar dit soort tafereeltjes aan je voeten, zo'n sloot met dopheide, kun je hier daadwerkelijk nog tegenkomen. Dus hij had wel hier zijn inspiratie en zijn beeld bij. Ja, heel erg. Die periode dat hij hier gewerkt heeft. Hij begint dan als jong kunstenaar. Daar vindt hij zijn vorm en daar vindt hij zijn onderwerpen. En die onderwerpen waren hier in dit landschap. De Woudsterweg, Oranjewoud, het water. Dat wat hij toen gezien heeft, heeft hij vastgelegd in dit soort schilderijen. Hey, en wat is er nou net te zien voor het publiek, wat ik wel zien kan? We hebben natuurlijk ook een depot. We wisselen regelmatig en ja, soms duiken er ook wel onverwachte schatten op. En dan zal ik je er even laten zien. Het is van de Friese kunstenaar Boele Brechtman. In Friesland een grote naam. Ja, zeker. Dit schilderij heet Mens en Maatschappij. Eigenlijk een teruggevonden schilderij. Kort na de oprichting kreeg dit museum een schenking. En dat was dit schilderij. Alleen toen was daar geen plek voor. En toen is dat ergens in een buitendepot en opslag terechtgekomen. En het is eigenlijk, ik geloof een maand geleden kregen we een melding van ja, dat ene schilderij, dat moet er ook nog zijn. En toen werd het eigenlijk teruggevonden in een oude opslag onder het stof. Inmiddels is het ook gerestaureerd en hangt het hier weer. Dus het was wel ergens beschreven, maar waar het was... Boele Brechtman is wel een heel verneemd Fries kunstenaar, hè? Ja, je hebt veel van die kunstenaars, hè? Daar zijn we sterk in hier, die wereldberoemd zijn in Friesland. Ja. Daar is Boele Brechtman een voorbeeld van. Een kunstenaar die terecht hier grote bekendheid geniet, maar die onterecht buiten Friesland niet zo bekend is. Nou, er zijn dus heel veel redenen voor aan te geven, maar ja, ik zie het toch wel als een van de missies die een museum als Museum Belvedere moet hebben om dat hier te tonen, maar het ook meer landelijke bekendheid te geven. Maar nou nog in het depot, maar komt deze in het museum? Ja, die gaan we binnenkort ophangen. Hij is net naar de restaurator geweest, dus hij is opgespannen, hier en daar wat verf vastgezet. En je had hem eigenlijk moeten zien toen hij nog niet helemaal toonbaar was. Nu is hij weer toonbaar, goede lijst erom en deze wordt binnenkort getoond als een herontdekte schat. De verlenne stille schat komt weer in het museum. Ja. Nou, dit is echt werk van No, hè? Ja, het is vorig jaar gemaakt, 2015. Dit zijn 2 schilderijen van Christian Kuitwaard. Ook recente aanwinsten waar we heel blij mee zijn. Kunstenaar woont in de buurt van dit museum ook. En is ook zo'n kunstenaar die zich inspireert op de eigen omgeving. Nou, ik hou zelf heel erg van die werken die zich bewegen op dat snijvlak tussen figuratie en abstractie.
En dat heeft dit schilderij ook. Schittering op water. Je moet kijken, als je even door je oogharen kijkt, dan zie je bijna ook dat meer waar Christian Kuitwaard dit gezien heeft. Waarbij die donkere vlekken bijna in negatief worden weergegeven van dat wat je hebt gezien. Het is bijna of je zonlicht ziet en je sluit even de ogen en je ziet het in tegengestelde waarden. Nou, dat is wat hier gebeurt. En daarom past het Jirk heel goed. Past het hier en daarom heb ik zo'n voorliefde voor de schilderij. Maar dat is ook persoonlijke smaak. Dank je. Kom binnen. Kijk, wat ik daar heb klaargelegd, dat wil ik je graag laten zien, omdat dat heel bijzonder is. Het is klein. Ogenschijnlijk stelt het niets voor, maar het is wel heel leuk. Dit is een catalogus. Een van de eerste boekjes die door de Ploeg is uitgegeven in 1924. Kunstenaarsvereniging De Ploeg uit Groningen. Nou, dat is een boekje in kleine oplagen verschenen. Job Hansen, de auteur van dit boekje, was architect. In 1927 kreeg hij de opdracht om in Leiden 2 woningen te bouwen. Daar heeft hij een prachtig ontwerp voor gemaakt in de traditie een beetje van de stijl. En het bestek, waar dus alle juridische voorschriften in staan en het hele bouw en proces al wordt... bestek zou ik nou nog kennen? Ja, dat werd gedrukt door zijn vriend Werkman. Dus hij gaf zijn vriend Werkman de opdracht om dat bestek in een mooie brochure te drukken. En op de omslag, heeft Werkman toch enigszins gekozen voor een artistieke oplossing die bij hem past. Het leuke is, als je het openslaat, is er ook nog een rekening in zit van Werkman. Dus de kosten van het bestek doorgerekend aan de heer J. Hansen, architect, voor 80 gulden. Zo. En wat bijzonder is dat niemand dit heeft. Dat oeuvre van Werkman is zo goed in kaart gebracht. Maar bijna niemand weet het bestaan van dit bestek. Behalve ik en jullie. Nou, kun je schaken? Ik heb het ooit wel geleerd op basiskwallen van meester Harry van der Bijl. Maar Harry van der Bijl. Ik weet net altijd wie dit nou dwam had, hè? Nou, ik wil wel een potje schaken met je, maar misschien is het nu niet de bedoeling. Wat is dit? Dit is een schaakspel uit 1921, gemaakt door Vilmos Huszár. Die kwam uit Hongarije naar Nederland en was schilder vooral ook, maar ook ontwerper. Sloot zich aan bij de stijl. En dat is echt de periode van, in Duitsland Bauhaus, in Nederland de stijl. En er waren andere van die groeperingen die zich bezig hielden met de nieuwe beelding en de nieuwe vormgeving. En vanuit die gedachten werden er ook veel schaakspellen ontworpen in Duitsland ook. En Vilmos Huszár deed dat ook in 1921. En hij ontwierp dit schaakspel. Je ziet meteen binnen de context van het spel dat dit het paard is. Maar los is het natuurlijk een prachtige vorm. Hè? Gedacht vanuit de cilinder en daar bovenop een hele eenvoudige vorm die je dan met enige verbeelding herkent als een paard in dit schaakspel. En dit behoort tot onze collectie. Het is een bruikleen. Het is jaren niet getoond. Het heeft ook mee te maken dat we nooit een goede methode vonden om dit op zaal te tonen. Nee, maar dat zou dan een beetje raar steen misschien tussen. Ja, goed. Het gevaar is natuurlijk als je het daar ergens neerzet dat iemand zo'n schaakstukje meeneemt. En om er nou een perspex kaps op te doen. Maar daartoe hebben we nu recentelijk een nieuwe vitrine gekocht. Dus binnenkort zal dit schaakspel voor het eerst weer na lange tijd getoond worden. Wat in het museum wel met enige regelmaat te zien is, en dan in ons café-restaurant waar je geweest bent, dat is dit schaakspel. En dit is helemaal gemodelleerd in begin jaren 70 naar het origineel uit 1921, waar er maar één van is. Zien we dan toch maar een potje schaken, maar dan maar bij deze? Ja, ik vind het heel leuk. Ik hoop dat je hem aan kunt. Ik hoop het, ik begin. Wit begint, zwart wint? Shit.
Vorige keer ben ik in het Skipvaartsmuseum in Snits en daar vind ik een liefdesbrief van kapitein Ulke Barends. Dit programma waard mij mogelijk maken door Museum Belvedere en de Museumvereniging.